Yo, welkom bij Boter TV. Ik ben Bert. Ik ben Yves. Ik ben David. En vandaag doen we een social experiment in het dorp samen met Noah Remmel. Kipnuggets. Meer? Zo'n burgers of een hamburger? Ja, doe maar. Ja, gewoon sowieso. Wat hebben we nou? Ja. Oké, waar we gaan nu dan? Nee, wacht even op onze chili chickens. Bert moest per se weer vreten. We hebben de zak. We gaan nu naar... waar is Noah? Waar is Noah? Noah. Oh, daar. Ja. Maar we hebben hier net de McDonald's gehaald en we gaan nu lekker snijden. Snijden. Rechtuit. We gaan hem eerst Je moeder! even goed opmaken. Hebben jullie toevallig iets van sla, dus iets met sla kunnen toevoegen? Kijken of er weinig sla hierop zit. Ja. Je gaat dat toch niet zo met je gas wikken? We hebben geen... Heeft niemand gezien, We hebben geen sla. Ja, die dingen wasabi. Ja. Ja, dat lukt gewoon hoor. Chicken nugget. Hey David, Dat is eigenlijk voor taart, maar... David, film deze even. Hé, maar dit wordt volgens mij veel te veel op hè. Oh, die kun je in 16e. Ik hoop echt dat mensen er gewoon intrappen jongen. Ik denk het wel. Zelfgebakken voetbal. Lekker wel. Hè? Kijk hier mensen, deze kwaliteit. Hij schrok zeker. Nou, we hebben net alles lekker gesneden. Ja, alles heb lekker gesneden. We gaan er naar het centrum toe en dan gaan we zeggen dat het gewoon... In een schoolproject. Een nieuw biologisch fastfood concept. Ja. En daarna gaan we zeggen van, is het lekker en wat voor verschil zit er tussen dit en tussen McDonald's. Ja. En daarna zeggen ze van ja, het is, bijvoorbeeld zeggen ze van ja, het is lekker dit al, weet je wel. Ja. En daarna zeggen van ja, het is eigenlijk van de McDonald's. Ja, Dan zijn ze ja wel precies. wel. Ja. Jongens. De baas van Noah, de baas van de Jamin, gaan we nu pranken door er eentje of van sambal op zit aan hem te geven. En Mars, als je het ziet, hè, ik zweer het, sorry hiervoor. Hij ziet sowieso dat dit... Hey, maar we moeten... Nee, dat is goor. Nee, dat is echt serieus. Nee, kijk, We zeggen dat bij mensen uitdelen of niet? Die is lekker, dat is met de Wagyu-rund. Wat? Wagyu-rund. Biologische rundsoort. Ja, Bert weet daarvan al. Dat is heel lekker, dat is met de chili saus. Ook niet. Ik heb zo dat ik laag sambal opgedaan. Oh, het smaakt echt nergens meer. We zijn hier voor een schoolproject en we hebben... We hadden het idee om de opdracht was om een nieuw biologisch fastfoodconcept te ontwikkelen. Of we wat zou willen proeven. Nee. Ja. Of ik ben. Nou, wat zit dat? Ja, vind je het wel lekkerder dan de McDonald's? Ja, nou, ik denk het wel. Ik hou niet van McDonald's. Wel lekker. Heerlijk. Nou, we zijn eigenlijk niet bezig, we zijn bezig met ons YouTube kanaal. En je hebt net zojuist McDonald's gegeten. Ja, ik kan niet verschillen. Echt, was een McDonald's. Ja, het maakt niet uit. Maar Het is wel lekker. Ja, wel lekker. Ja. We hadden de opdracht om een nieuw biologisch soort van fastfoodconcept te ontwikkelen. Zou u wat willen proeven? We hebben kip, wagyu-rund, biologische kip, wagyu-rund en witvis. Dus witvis met remouladesaus. Ja, is wel lekker. Ja, ik proefde het rundvlees goed, dus... Ja? Goeie rundvlees. Ja. Oké. De saus. De saus. Ja, de vechtgeten chili saus. Ik vind het heel goed. Oké. Ik vind hem lekker. Bent u wel eens bij McDonald's of zo geweest? Ja. Wat vindt u hiervan ten opzichte van McDonald's? Nou, het proeft in ieder geval niet zo vet als dat het er bij me dacht. Dit is meer
natuurlijk. Vaak als je het in een snackbar, dan is het wat chemischer. Dus wat dat betreft hebben jullie het goed gedaan om het biologisch. Denkt u dat het wel lekkerder is dan McDonald's? Dan gaan we nu zeggen dat het eigenlijk geen schoolproject is, maar het is eigenlijk gewoon een sociaal experiment. Oké. We hebben dit eigenlijk gewoon bij de McDonald's gekocht. En gewoon eigenlijk een stukje sneden en kijken wat mensen ervan vinden. Ja. Ja. Nou ja, U vond het wel lekker dan verder? het was Ja. heerlijk. Ja. Ja. Is dit van McDonald's en zijn we aan het filmen voor ons YouTube kanaal? Dus eigenlijk is het geen schoolproject, maar Oké. dit is eigenlijk nu gewoon van de McDonald's. Maar Oké. Maar u vond het wel lekker? Ik vond het wel lekker, maar ik moet zeggen, het was wel een beetje droog. Maar dat, Wat u ervan vindt? dat is lijngevangen vis uit de Noordzee. Witvis. lekker. Ja, wel lekker. Smaakt goed. En kunt u een beetje de smaak omschrijven? Ja, het is heel anders dan normaal. Normaal is het een beetje vettig. Wat vindt u daarvan dan ten opzichte van de McDonald's bijvoorbeeld? Of van een andere... Voor beter, minder vet. U heeft net McDonald's kipnuggets gegeten. Want dit was eigenlijk gewoon een sociaal experiment. Om mensen te laten zien hoe eigenlijk het eten van McDonald's kan smaken als je het er anders uit laat zien. Smaakt wel lekker. Smaakt bijna hetzelfde als de McDonald's. Dat is het. Het is het ook, de McDonald's. Ja, dat is het. Wachtjes. Wilhelm is van Nassau. Nou. Lekker? Nou, ik moet zeggen, het is niet te laag. Echt lekker. Dus het, Smaakvol. Ik proef vlees vrij goed. Ketchup ook. Vergeleken bijvoorbeeld met de McDonald's. Dit is smaakvol. Dit is eigenlijk van de McDonald's, wat je nu net hebt gegeten. McDonald's? Ja. Nou, kunnen we gewoon toch weer een keer naar de Dan kun je McDonald's toch een keer gaan. naar McDonald's gaan. Komt er niet vaak, maar het is wel smaakvol. Ja. Het is zo niet te vreten. Koud, droog, echt ranzig man. En iedereen zegt, Wel lekker dus. ja. We hebben het net zelf ook nog even geproefd, maar we vonden het echt niet lekker. Het was koud en taai. Maar ja, een goed worstje doet vaak veel. Kijk ook even op ons YouTube kanaal, dat is www.youtube.com/botertvnl. Volgende maand zijn we er weer, zelfde dag, zelfde tijd. Tot volgende maand. Bedankt voor het kijken. Hoi.